Oh. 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 Hoppa. Wow. Is dit voor massages? Massages? We hebben met z'n tweeën hier schrijven in de kamer. Nee, waar voelt hij het meer? Hier, een beetje. Ja. Knol, super tof dat jullie kijken naar een gloednieuwe vlog. Mijn naam is Enzo Knol en gelukkig is het nog droog. Ik heb geen idee wat de rest van de dag gaat doen. Maar het is voor nu nog droog. En ik sta hier naast de elektrische bike die we hebben gebruikt voor de super vette crossbaan die we hier hebben aangelegd in de tuinlaas met de shovel van Rutger. En ik moet zeggen dat is heel erg goed gelukt. Want we hebben er al aardig wat lol mee gehad. Maar we gaan de baan even glad strijken met deze... Ja, een trilplaat is het officieel, toch? Nee, rupsdumper. Een rupsdumper? Ja. Oh, ik dacht een trilplaat. Nee, nee. Oké, het is een rupsdumper. En hiermee kunnen we de baan die er nu ligt een beetje even onderhouden en glad strijken. En dan kunnen we met de bike kunnen we weer mooi gaan crossen. En nu hebben Stef en Rutger allebei nog niet gereden op de bike. Dus misschien willen jullie een jumpje maken. Nou, het zou geniaal zijn, toch? Is dat ook wat voor jou? Grappig, denk ik. Ja, ik vind dat wel vet, maar ik heb het nooit gedaan. Oké. Okay. Dus misschien dat je iets grappigs te zien krijgt. Maar je durft het wel? Ja, zeker. Oké, okay. Nice. Oké, dat gaat wel even leuk worden dus. Ja, we hebben hier de elektrische bike. Gaat 70 km per uur. En je hoeft hiermee niet te schakelen. Het is gewoon alleen maar gas. En het is gewoon de voorrem, achterrem. En dit rode knopje is sportmodus. Dus ja, dat ding gaat gewoon knijts hard. En dat is heel erg nice. Dus daar gaan we wel even weer wat lol mee hebben. Maar ik denk dat we eerst de baan even moeten glas strijken. Ja. Kan jij mij even een tutorial geven? Hoe die rupsdumper werkt? Ja, dat kan ik. Dat is mooi. Dat is mooi. Goed. Ja, ja. Ja, laat zien dan. Goed. Even kijken. Hey, dit is, je doet contact aan. Ja. Er zit hier zie je GL staan. Dat betekent gloeien. Oké. Okay. Ja, want er staat hier ook let op eerst voor gloeien. Ja. Dus dan gaat dit lampje gaan branden daar. Dat gloeilampje. En dan heb je hier je gashendel. Zo, doe je een klein beetje omhoog. En dan start je. Nou, dan gaat hij heel ver. Dan doe je hier naar voren. Dan geef je gas. Deze twee, die hier de rupsen. Dit is je rechter rups. Dit is je linker rups. Wow, yo, een dikke uitlaat ook, ja. Terug, bro. Wel lawaai, hoor. Ja, maar met deze twee gaat hij naar voren. Echt een lawaai. Oké, okay, dit moet goed komen, dames en heren. Oei, oei, oei. Kan hij mij optillen als ik erop ga staan? Wow, wow, wow. Wow, wow, dat gaat hard. Oké, okay. Wil jij een klein stukje glad strijken voor mij om te laten zien... Oh joh, dikke wheelie. Oh joh. Wow, daar komen alle mooiste gezichten. Ik heb het ook nog nooit gedaan. Ja, wel gedaan, maar niet een baan. Ah, oké. Okay. Nou, het is er niet echt beter op geworden, eerlijk gezegd. Kijk dit dan. Wacht. Hoger. Ja, dit gaat eerst vooruit met al dat zand en dan ga je weer achteruit om het glad te maken. Dit is niet helemaal zoals door. Dan kun je beter achteruit blijven rijden. Dit is wel veel Hij is wel vlak. Hij is wel heel vlak. Maar dit is denk ik niet helemaal zoals door.
Nee, ik denk dat het zoveel handiger was geweest. Ja, dit is wel lastig hoor. Want kijk die hele baan daarachter, dat is wel... Ja, maar je moet... Ik heb wel gezien dat je naar achteruit erover... er helemaal overheen moet rijden. Ja, weet je wat het is? Hij gaat heel erg kantelen, hè? Voor naar achter. Ja, daarom staat hij voorop. En jij moet voorop. Als je met z'n tweeën bijvoorbeeld voorop en dan heel die baan afgaat... Ja, in de achteruit. Dan lukt het wel. Dan gaan we even proberen, ja. Zo, met z'n tweeën. Dat is wel echt... Zo'n ding die een baan proberen glappen te maken. Ja. Kijken. Wat een klaus. Gaan ze hoor. Hoppa, door die kuil. Hoppatee. Kijk eens even joh. Zo, helemaal glad. Juist. Zo hé. Boah. En nu hier. Zo, hoppa. Ik heb even... Noël gaat nu even bij Milan kijken of er een tuinslang is. En dan kunnen we het helemaal nat maken. Zieke baan daar. Hey, maar ik heb hier serieus nog zo'n snoeischaar. Die is binnengekomen, een elektrische. Misschien als we die opladen, dan kunnen we al die bosjes daar zo wegsnoeien. Ja, dat is wel een idee. Het gaat op zich wel lukken, maar het heeft wel bepaalde middelen nodig. Ja. Zoals twee personen die voorop staan. Een bepaalde tactiek. Bepaalde tactieken, ja. Maar het werkt wel oké. Maar eigenlijk was het doel om die bult hoger te krijgen. Dan moeten we even denken hoe we dat gaan doen. Maar dat gaat met deze niet zo makkelijk lukken. Met een kraan over zoveel dingen. Of een kruiwagen misschien, dat je die kruiwagen vult met zand. Nee, ik krijg hem wel hoger. Ja? Krijg jij hem hoger? Ja. Nou, laat zien dan. Hier, dit ga je nu ook daarop gooien. Hé, hey, tuinslang! Hoppakee! Is hij nu op zijn langst? Nee, nog niet. Als goed staat hij aan. Ja, nee, zien. Ja. En doe dit. Je kan niet helemaal tot het eind. Oei, je maakt mij nat. Okay. Je kan beter dit ding eraf halen en dan gewoon met je duim zo. Gewoon zo, die hele... Van je pop nu. Ja. Doe alsof je op podium staat. En dan komt 1, 2, 3, 4, 5. Perfect. Dit is beter, hè? Ja. Dit trekt echt meteen in het zand. Kijk, hard ervoor. Perfect. Oh! Oh. Dat DM zo! Dit is wel echt... Het gebeurt dan ook weer bij Stef, hè? Hoe kan het dan ook weer bij Stef gebeuren? Helemaal nat. Hey! Ik trek aan die slang. Hij wordt een keer nat. Er komen vloeis meer erin, hè, ik heb pijn in mijn buik. Oh, hij zit lekker te sproeien. Ik geniet hiervan. Ik vind het wel modderig, hoor. Ja. Gas! Dat had ik er niet om. Maar hij kreeg het echt recht in zijn gezicht. Dit is zo net voor Stef. Pak die slang, Stef. Pak hem terug. Normaal gesproken komt hij nu echt een vliegtuig aan. Hij kent mij nog niet, dus ik laat hem nu voor wat hij is. Oh, ik vind het wel echt leuk. Ga toch op film. Leuk gedaan. Nee, die tweede had je niet verdiend. Nee. Nee, waarom deed je dat? Nou ja, dat was wel leuk hoor. Waarom deed je dat, Noël? Het boontje komt om zijn loontje. Zijn rustig. Ik zeg, waarom deed je dat? Nee, maar nu is het toch echt veel te nat. Nee. Stop maar, hoor. Schat, kijk, let op. Film mij eens. Limbo, zegt hij. Let op, je rijdt één rondje. Oh, wow. Ik heb op een dirtkartbaan gewerkt, hè? Met zand. Oh, sorry. Ja, maar dan moet toch één iemand één rondje rijden eerst.
Ja, maar dit trekt erin. Kijk maar, hier. Je rijdt één rondje en het zand is en het water trekt helemaal erin. Maar is het nu zo als je één rondje rijdt, dan wil je rug onder het mondje, of niet? Ja, ik heb een wit shirt aan. Klein beetje. Ja, ik heb expres een wit shirt aan, toch? Ik wil wel testen, maar ik wil niet als eerste met die modder testen. Nee, dat verdien je ook niet. Hey, testen, Marjan? Nee, ik moet hem eerst hoger maken. Ja, Rut gaat eerst hoger maken. Ik ben benieuwd hoe je dat gaat doen. Vanaf. Ik ben helemaal in de war, man. Jij moet even weg met je slang. Ja. Inderdaad. Serieus, ik bedoel, bij hem wil je het niet, bij mij doet het wel. Kijk dan! Ja, kijk naar mij! Hey, Noël, zet hem op, hè! Dit is altijd met stem, altijd! Ja! Jij ging het hard slakken. Wat gebeurt hier allemaal? Oei, oei, oei. Oh, jongen, jongen, jongen. Wat een gekkigheid. Kan wel dat, Maarten. Ja, dat kan wel. Je kan nog ietsjes verder rechtdoor. Oh, wat gebeurt hier allemaal, dames en heren? Ik heb gisteren mijn buikspieren getraind. Ik heb echt zoveel pijn aan mijn buik van het lachen. Hebben jullie dat ook al eens? Oh, mijn buik. Gewoon oprechte pijn aan mijn buik. Nou, het is wel weer volle gekkigheid hier zo. We zijn nog maar net de dag begonnen. Ongelooflijk. Ja, een wit shirt was misschien niet het beste wat ik kon doen vandaag. Maar goed. Ik zal ook even die waterdruppels een beetje van de lens afhalen. Ondertussen is Marjan hier bezig met de snoeier. Dit is hem. Dit is hem, hè? Dit is hem. Oh, dat is een mooi ding. Ja, maar er zit dus één accu. Er zit in die dom. Zo, dat is serieus speelgoed. Ik kan straks zo al die bosjes zo weghalen. Dat is wel nice. Maar... Pas op, hè, want dat is echt scherp. Ja, ik doe deze wel. Ja, goed zo. Veiligheidskapje. Maar de accu zit in die doos, maar die zit helemaal meteen. Ik krijg hem niet open, dus ik moet dat kan ik wel eens doen. We hebben hier allemaal mooie materiaal. Ja. Kijk eens even, een skill boormachine. Schuur. Oh, scheurmachine. Skill boormachine. En we hebben hier... Oh, nice. Holy shit, dit is serieus. Ja, en het is dus zo dat al die apparaten werken op één accu. Eén dezelfde accu, zeg maar. Dus je kan, als je die accu hebt, kan je alles gebruiken. Maar ik weet niet waar die accu dan is. Misschien zit die in deze doos. Ja. Ja. Deze moet weer opladen. Ja, die moet opgeladen worden. Nice. Ja, wij hebben geen stroom hier. Dus we moeten alles even opladen via Milans huis. Ja, dus we hebben één noodcontact, maar alle stoppen liggen eruit. Dus ik weet niet welke dan... We kunnen ook gewoon alle stoppen openzetten en kijken of die het dan doet. Ja, ik weet niet of dat handig is. Je kan een stop openzetten als er toch geen elektriciteit op staat. Maakt niet uit. Oké, ja, dat weet ik niet. Maar misschien zit er nu wel een beetje accu in. Kunnen we even kijken? Ik denk het niet, eerlijk gezegd, maar ik kan proberen. Moet je wel even die beschermhoes eraf halen, anders is die straks meteen kapot. Nee, want dat gaat niet meteen aan. Ja, hier staat er wat... Oh! Wow, je hebt gelijk ook nog. Er zit een klein beetje stroom in. Nice. Sick, hè? Ja, dat is echt leuk. Ik wil dat wel doen. Mag ik dat doen, die bosjes snoeien? Ja, maar je moet... Voorzichtig zijn, ja. Jij mag eerst de... Doe die vlinderstruik eens, want die gaat er toch uit. Wel sick, hè? Hier is zo'n beschermingskapje voor je hand. Ja. En dan gewoon draadloos, dat is sick. Ja, dat is echt ideaal. Ik kan gewoon helemaal rondlopen. Maar we hebben dus niet veel batterijen, hè? Dat is maar één. Nee, ik ga hem straks meteen naar Milan brengen, ja? Eén streep. Oh nee, doe daar maar gewoon. Want die vlinderstruik, ja, is wel dood, maar nog wel mooi. Ja, ga je meteen helemaal eronder. Ja, ja. Maar dan? Wil je eerst boven? Ja, gewoon even een takje om te laten zien, dacht ik. Zo! Wow, dit gaat echt sneller dan ik dacht. Ja, dit is echt top. Wow, wat ziek, hè? Hij is natuurlijk nu nog super scherp, die messen. Wat? Dit is ook echt leuk om te doen. Ja, dat dacht ik al. Daarom wou ik hem ook pakken. Ja, zo kunnen we hier al die dingen weghalen. Die kan je ook wel een beetje eruit scheppen met dat ding, denk ik. Die wortel een beetje, of niet? Ja, dat denk ik ook wel. Maar aan de andere kant, ja, we kunnen dit vrijmaken. Maar er hoeft niet heel veel vrijgemaakt te worden. Nee. Kijk, de bedoeling is voor de kijkers dat we hier een pad maken. Een beetje wat je hier nu al ziet. Dat je hier zo met de bike langs kan. Ja, maar dat kan ook wel al dat nu. Dat kan nu al. Dat is super vet zo al. Ja, zeker. Maar zoals dit een beetje weghalen. Kijk, hier kom je tegen.
meegaan met je hoofd. Die moet eraf. Ja, is ook wel weer vet dat die er hangt hoor. Hier bike je wel onderdoor hoor. Dat is wel vet dat dat er hangt. Als we alles leeg gaan houden, dat is wel zonde vind ik. Ja, maar het moet er toch uit. Uiteindelijk moet het uit, ja. Maar het is wel vet dat het hier zo bebost is. Dit is een perfect pad. Hier ja, dat niks klopt. Weg te halen. Dat is waar. Ik denk... halen we wel dingen weg, maar dit hoeft nu niet. Nee, dat is waar. Het is wel vet hoor, als je hier zo langs crost. Ja. Wel echt kicken. Maar dit is dus mooi op. Maar dit misschien, dit is een bramenstrui. Ja, zit daar... Nee, wel een beetje... Nee, niet echt stekels. Nog niet. Ja, zo ziek. Dit zijn brandnetels. Ja, die moeten wel weg. Maar we kunnen ook even daarheen lopen. Even daar, want daar willen we ook nog door de bosjes, toch? Ja, daar kunnen we even kijken. Oh, dit is echt een vet ding. Ja, ik vind dat ook echt leuk. Ja, hier moeten we ook gewoon nog overheen gaan. Hier zo. Ja, maar waar is dan het pad naar links, zeg maar? Nee, dit was dus eerst allemaal niet gegroeid. En als je hier een pad daarheen. Oh ja, dan moet dit wel een beetje weg. Ja, en kijk, hier heb je dus wel door. Oh ja. Hij valt jou aan. Krijg ik dat nog even voor elkaar? Auw! Auw! Jij pakt... Oh my god. Precies bij die doorn. Meteen bloed. Auw! Pak hem met die zaag. Hoe lang die is? Ja, gewoon zo leggen naar de zijkant, toppie. Ja, dat is echt wildgroei hoor. Dat gaat zo snel. Ja, ziek hè. Ja, en dan dit inderdaad een beetje weg. Wow. Snel dan hè? Ja. Kijk, die... struik, die prikkelstruik, die groeit zelfs naar omhoog, hè? Die gaat in die boom gewoon. Die gaat helemaal hierheen. Het is wel nice zo, hoor. Ja, zeker. Hier, ik pak hem af. Pas op, hoor. Ik heb mijn trui... Wow, hier. Ik heb hem bij de wortel. Ik heb hem bij de kluut. De kluut? En bij de kluut? Hoe het eruit ziet, joh. Zo, dikke wortel. De wortel, jongen. Zullen we hem bij de buren gooien? Dan hebben zij mooi, hè? Nee. Zo, echt veel van die prikkelbosjes, hè? Ja. Nee, dit is te dik. Past er niet tussen. Hij moet er tussen passen. Als hij er niet tussen past, dan kan hij niet knippen. Zie je? Maar deze is nu wel helemaal ingesneden. Dus waarschijnlijk als je nu hier zo... Yep, dan kan het wel. Nu kan je hem wel pakken. Zo! Zo, hé! Hey. Ja. Ik heb hem! Ik zal hem even weggooien. Zie je dat? Hoi, joh! Ja, ziek hoe dat groeit, hè? Hier, dan moet je hem meteen bij de wortel pakken. Want hier, deze gaat ook omhoog helemaal. Ja, dat is echt ziek. Ja, en dan... Het gaat helemaal omhoog. Dan. En die gaat gewoon achter het hek langs. Ja. Holy shit. Ja, en die twee daar, die moet je hebben. Juist, ja, dat zijn deze. Hoppakaas. Oh ja, dat is misschien beter. Ja, en dan kun je meteen naar die andere jump. Dan heb je een grotere bocht, zo. Ik moet zeggen dat hij het echt nog lang doet op zo'n lege accu. Eigenlijk moet Rutger nu even komen, dat hij even één keer eroverheen gaat. Rutger, kan je hierin komen met dat ding? Toen we het huis kochten een half jaar geleden, konden we hier gewoon lopen. Ja, ziek hè? Maar deze, dit is zo'n klimopstruik, of ik weet niet hoe dat heet. Volgens mij is het klimop, want het gaat ook omhoog. Dat groeit zo snel, dat is echt bizar. Hoppatee! Ja. Dus dat moet eigenlijk ook nog even vlak. Maar dat kan je wel vooruit doen, dan kun je het zo wegschrijven gelijk. Maar laten we eerst die bosjes wegtrekken. Ja, eerst even achteruit al die bosjes weg. En leeg. Leeg. Hoppakee, kijk dan! Oh joh, dit is echt perfect. Vanaf hier, vandaar, kijk dan, dit is al helemaal een spoor. Wortels. Maar hier is het wel goed al, hè, daar. Ja, het is wel beter, hoor. Ja. Zo gaat, dat is
wel een mooi parcours al. Dit laatste stukje is eigenlijk al goed, maar daar, die bocht moet straks nog even gedaan worden. Maar hoe meer er langs gaat rijden, hoe beter het wordt. Klopt, is ook. Maar hij wil nu eerst die bult daar een beetje weg hebben, zodat je in één keer die draai kan maken hier. Ja, als je hier zo er langs gaat, dan kunnen we de schans ook hoger maken. Want dan heb je gewoon een veel hardere aanloop. Langere aanloop, ja. Dat is echt leuk. De aanloop die we eerst hadden was best wel kort. Klopt. Het is dat ze snel optrekken, ja. Maar anders... Ja, dit is wel nice, hoor. Ja, dit is mooi. Oh, hij is wel kapot. Hij is wel. Ah! Oh! Hoe zit je vinger? Ja! Mijn vinger zat ertussen. Sorry. Maakt niet uit, maar hey. Ze hebben nu gewoon weer gevonden. Ja. We vinden gewoon een pijl! Hey. Ja! Maar wel slecht nieuws. Ja, hij is wel gebroken. Ja, die waren we kwijt. Ja. Hij zat daar dus. Hij is gewoon zo diep in die zandbult gegaan. Ja, echt zo. Zo, het duurt lang, maar het wordt wel vet uit. Ja, dit wordt. Het is helemaal plat en dat wordt een mooi bochtje. Dus je kan volle snelheid dan zo bam en dan gelijk die schans op. Ja, maar die schans is echt groot. Maar dat ga jij doen, maatje. Dat kan jij. Oh, hij gaat bijna gewoon. Hij is twee keer hoger. Ja, op naar de schans. En zo gaat vliegen. En zo. Maar ik moet zeggen, los van dat het natuurlijk super chill is dat Rutger deze trilplaat of rupsdumper. Is het natuurlijk wel zo dat als je hier twee keer had geschept met de shovel, dan was het gewoon weg geweest. Ja, het kost nu heel veel tijd inderdaad. Heel veel tijd en moeite. Ik denk dat we daarom sowieso nog even een shovel moeten regelen. Maar hij zit wel te strijden, hè? Ja, hij zit wel te strijden. Ja, sowieso shout-out naar Rutger voor het helpen. Ah. Worteltje. Ja, hij probeert die wortels kapot te maken. Ze zijn hier wel echt zo dik, die wortels. Ja, dat is echt moeilijk. Maar ik dacht, ik ga het nu even één keer proberen, dat baantje. Ja, niet de schans toch? Dat doe ik later. Ja, hij is bijna klaar. Ja, het vervelende is, je kan hem niet echt helpen. Nee. Hij is echt hoog nu, hè? Ik vind het wel een beetje spannend, ja. Ja, de schans is echt hoog gemaakt. Ja. Je moet via de bosjes gaan daar, de nieuwe route en dan in één keer rechtdoor. Hij is gewoon bijna twee keer zo groot, ja. Nee. Jawel. Want hij was hier. Ja, en hij was hier. Wat is het ergste dat kan gebeuren? Mekkern. Papa Step, hoor. Even kijken, afwegen. Ik denk dat ik eerst gewoon rustig overheen ga. Dat kan toch ook? Ja. Ja, ja. Maar niet te rustig. Nee. Want dan donder je op je nek. En zo die vanochtend nog zei, ik ga vandaag niks doen. Ja. Hoortje via die hele baan, ja? Ja. Ja. Zo, even hier achterlangs. Hoppa. Nou, de bosje inderdaad in. Mooi daar. Stand 0. Hoppa. Oh. En te doen toch? Ja, dat is wel te doen. Ja, dat is wel te doen. Het is nu al kapot eigenlijk. Maar het lijkt hoger dan het is, hè? Ja, ja klopt. Maar het zand is heel erg zacht. Ja, het moet even een beetje inzakken inderdaad. Of een beetje water. Die punt, zeg maar, een beetje die bovenkant, dat topje, die gaat er nu steeds meer vanaf. Dat zie je al door één baan van mij nu. Ja. Dus ik moet hem even nog een keertje doen. Dat hele stukje gaat er wel af uiteindelijk. Ja. Moet wel. Let's go, bro. Hoppa. Dat is wel beter, hè? Ja, dat ziet er wel goed uit. Ja, maar nu ga ik over de rechterkant. Ik moet ook die linkerkant nog pakken. Ja, eigenlijk gewoon even de opstaan een beetje aan. Stamp, stamp, stamp. Ja, stamp, stamp, stamp. Maar als ik nu echt goed gas geef, dan kan ik wel hoog, hoor. Ja? Ja, nu kan ik wel echt een hoge jump maken. Dit is strak. Dit is heel goed. Ja, dat ziet er goed uit. Een bochtje door. Wow. Hoppa! Ja, dit is wel beter. Ja, dit was hoog. Ja, nice. Ik gaf nog niet vol gas. Ja, dan gaan we dat niet doen. Gaan we dat niet doen. Maar dit is wel echt sick hoor. Met dat stuk erbij, bro. Sick. Ja, binnenkort zet ik dan even een cameraatje hierop. En dan zie je me echt gewoon helemaal door dat bosstuk gaan. Ja. Ziet er echt kick uit. Ja, het begint een beetje te rekenen. Ja, een beetje miser. Ja, dat is goed voor de baan. Ja. Maar ik ga meteen nog een keer dan. Let's go. Vol gas, hè. Dat zijn ze, dat zijn ze. Die was wel echt dik. Ja, dat is heel nice. Dat is nog steeds niet vol gas. Ja, bro, daar gaan we. Nu! Besef, was nog steeds niet vol gas. Maar ik kom echt al hoger. Maar ik moet even mezelf terugkijken op de camera. Dan kan ik een beetje meer inschatten. Ja, gaan we doen. Komt ie. Oh ja. Ja, ja. Oké, is goed. Ik kreeg die zelfvertrouwen, hè? Ja, man. Komt ie. Hoppa! Ik was echt op je achterhiel terecht, hè? Hij was nog steeds niet vol gas. Nee, dat zag ik. Nee, serieus niet. Maar durf je het nou niet of... zijn we aan het uitstel? Dat is toch sick dit, je houdt niet? De spanning er een beetje in, hè? Besef, je kan nog hoger, maar volgens mij kom ik al daar, hoor. Ja, ja, en daar een beetje. Ja, hè? Ja. Maar ik ga wel steeds meer naar achter, zeg maar, in de lucht. Mm-hmm. Zou ik ook bedoelen? Nee, hè? Deze moet ik ook even terugkijken. Vol gas?
Ja, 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 die ging wel echt ver. Dat was echt, echt ver, die. Nee, ja. Ik kwam echt... Ferdy. Ferdy! Ferdy! Hey, shout out naar jou, man. Je komt hier, het is gewoon... Ja, je ziet hier goed waar ik terecht kom. Dat is gewoon daar, ja. Dat is daar. Ja, dat is echt wel ver, hoor. Dat is wel een paar meter. Maar kijk, deze moet ik even weghalen, zo, zo. Oeh, goed zo. Sorry. Kijk, dat is voor die veiligheid, hè. Hup. We begonnen ook met... Stond daar iemand? We begonnen ook met crossen met een helm. En nu zijn we al zo verzekerd. Ja. Zelfverzekerd. Niet ik zeg verzekerd. Fully, man. Ik zeg nu fully. Fully. Wil je ook proberen? Nou, niet fully, maar ik ga zelf wel proberen. Ik wil geen fully gaan. Nu gaan we fully. Daarvoor dan? Ja. Moet ik hem vastplakken? Zo'n stukje tape en dan kan je wel. Moet je. Oh, en dan vol. Ja, nou, dan moet je. Wheelie. Het zijn die wheelie boys. Op. Nou, dat was dat fully? Was dat fully? Ja, dat was net niet fully. Nee, dat was niet fully, hè? Nou, ik... Hij houdt weer de spanning erin, jongens. Ik was nog een beetje aan het twijfelen. Ja. Nog een beetje. Het begint nu al harder te regenen. Maar dat stopt, hè? Maar dat stopt ons niet. Nee. Maar het is wel nog steeds, het is wel veel spannender dan eerst. Serieus. Ja, omdat het een goed bergje. Ja, omdat hij veel hoger is. Daarom is het nu spannender. Daarvoor was, ja, ik wil niet zeggen dat hij twee keer zo hoog is geworden, maar wel een stuk. Ja. Ik denk, zeg maar, waar wij eerst begonnen, vonden wij al spannend. Als je nu hier moet beginnen, dan wel echt heel veel respect als je het in één keer gewoon goed doet. Ja. Maar ik ga... Nee, wacht. Succes. Ik wil even wat voorstellen. Laat Rutger en Stef eerst even, want ik heb net gekeken, het blijft tot 6 uur regenen. Vanaf nu. Dus dan kunnen zij nu even... Ga ik nu één keer vol gas, ja? Let's go. Dan Rutger. Oh, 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 voel ik gas! Zo! Oh. Oh, wow! Die was goed gas! Oh, die was. Ja! We zagen het, jongen! Ik toeter ook! Die was wel vol gas! Hij toeterde even in de lucht met zijn knieën. Gaat hij? Ja. Beter. Nou, fijn dat je vol gas hebt. Ja. Nu weet je hoe. Nou, dat was vol gas. Dat was vol gas, kijken. Wie wil nu? Ik wil hard. Goed, jij vol gas? Ja, maar ik ben er nooit geweest, hè? Ik had die voor mij is het echt nieuw. Ik ging echt hoog, hè? Ja. You got this! Hoe groot is de kans dat dit voor mij gebeurt? Nee, niet groot. Niet groot, groot, niet groot. Ja, niet groot. Vol gas. Okay. Vol gas. Nou, ga je maar gaan. Ik heb dit ding nog nooit, wat is voor en achter? Oh shit. Links is achter hem, rechts is voor hem. Ben eerst gewoon even. Kijk hoe dat voelt, ja, ja. Kijk hoe ik eruit zie. Ja, ja, was een mooi shirt. Ja, dat was een nice shirt. Eerste keer aan, net nieuw. Maar dan doe je het toch gewoon alleen op de baan? Gewoon eerst even half gas jump. Je hebt net 4 meter gereden. Yes. Juist, man. Jump is wel echt. Je hebt gezien, ik heb best wel een smakkerd gemaakt. En ik loop, ik sta nu alles. Het is expres lekker zacht zand. Ja, dat is wel zo. Als je hier valt, het is geen beton of zo, nee. Snap je? Dus dat scheelt wel. Snap je? Snap je? Hadden we hier allemaal betonnen platen gelegd? Nee, maar ik viel best wel hard. Maar ik denk door dat zacht zand dat het wel meeviel uiteindelijk. En ik weet niet, ik viel gewoon best wel relaxed. Ja, juist. Oh, wat doe jij? Moest even eerste keer. Ja, nee, ja, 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 even prima, voelen. Ja, prima. Ja, prima? Ja, dat zag goed uit. Ja, ziet mooi. Goed uit. Lekker man, zelfvertrouwen. Up, boom. Juist. Oh. Ja, beter al, beter al. Beter al. Daar gingen bijna de balletjes. Beter al. Beter al? Ja. Ik zie me de pest. Wat is er gebeurd? Ik liet mijn gas ook niet los, hè? Nee, je liet hem juist los. Je moet gas geven op die helling. Je moet gas loslaten rond. Nee, je moet gas geven juist op de helling. Ja. Want dan blijf je altijd goed vooruit gaan. Gas blijven geven totdat je... Ik zie het, nee, ik zie het aan je. Het gaat je lukken, bro. Ga. Ja, maar jij mag wel... Nee, ga even, want nu moet je doorpakken. Ja, maar anders ben je zo meteen bang. Ik ben geschrokken van dit. Nee, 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 anders... Als je geschrokken bent, opnieuw. Ja, dat is net als... Een keer en dan Rutger. Ja. Let's go. Bos, man. Oké, is goed. Ga er maar vanaf. Ah, dit is wel pijn, man. Ja. Je pols een beetje. Een beetje? Hij nam net 4 meter afstand van YouTube. Ja, moet je een betere aanloop nemen. Het is zo hard je gaat, hoe beter. Maar niet vol gas. Ja? Nee, dat ga. Het leek alsof er iets viel daar, man. Nee, man. Dank. Kijk. Zo, zo. Wel echt leuk dit, hè? Ja, dit is top. Echt geniaal. Oh, mooi, ja. Oh, capuchonnetje op. Capuchon op, zodat je niet herkend wordt. Kom maar, we moeten je nu tonen. Let's go, Rutger!
De boom! De bekende boom. We moeten er echt eens een A4'tje op plakken. Pas op, boom. Of Je moet er zo'n strobaal voor zetten. Ja, zo'n strobaal. Zo'n kussen eromheen. Ja, goeie. Dat is wel goeie. Goeie. Ja. Ik heb ook rugproblemen. Met geen go. Ja, beter al. Beter. Lekker, maat. Beter. Hoppa, kijk hem. Juist. Ja, beter. Mooi. Beter. Ah, je hebt een goed te pakken, Rutger. Let. Nee, je moet hem erop bouwen. Ja, dat zou ik zo ook doen. Ja. Die Rutger heeft nu ook wel de piep. Ja, lekker. Als je nog ietsjes harder doet, dan kom je weer mooi naar beneden hier. Harder? Ja, dan kom je mooi naar beneden hier. Nu gaat hij. Vol gas. Oh, hoppa. Lekker, maatje. Wat lijkt er weer op? Voelt goed, hè. Als het lekker gaat, dan voelt je ook lekker als je mag. Ja. Oh. Ik twee keer bijna onderuit. Hij slipt een beetje. Juist. Wow! Oh, lekker. Dat was de mooiste tot nu toe. Van jou. Van jou. Nou, is nog niemand zo ver als ik. Dus de mooiste van allemaal. Van jou. Hup. Oh! Oh, mooi, mooi. Oh, wow, wow. Hier stop je even, hè? Ja. Maar Stef, nee, ik ga niet meer. Enzo mag weer even zijn sprongen afmaken. Die of Noël, die kan even weer boven. Of Meijer. Ja, of Meijer. Laat Noëlletje even. Ga jij, Noël? Ja, sowieso. Ja? Ik moet wel even plassen. Even plassen. Mag niet ontstaan. Hij is nu 40% deze. Besef, we hebben hem nog helemaal niet opgeladen sinds de eerste keer. Hij was 55 toen we begonnen vandaag. Ja, nu 40. Ja. Maar ik ben eigenlijk gevallen, dus ik moet nu even een sprongetje maken om even een goede afsluiting te hebben. En zo is het. Ja, je moet afsluiten met een goede sprong. Ja, en daarna klaar, hè? Ja, de baan wordt nog even geprepareerd voordat de deelnemer eraan komt. Daar komt hij. Hark weg. Wow. Nou, dat was goeie. Lekker. Nou, Noëlleke. Kan je bij de boom gaan staan, Rutger? Ja. Rutger, boom en zo in de hoek. Ook even de nieuwe twee baantjes uittesten, hè. Daar achterlangs helemaal. Die is nog wel vrij lastig hoor, die daar. Daar achterlangs? Even nog één keer. Ja, let's go! Hey! Ik dacht, die gaat springen. Hij schrok echt ervan. Wow. Hey, maar dit was zijn eerste sprong. Dat was echt goed. Heel netjes. Ja. Echt serieus, heel netjes. Maar Noël is net als jou. Als het dan één keer goed gaat, dan denken ze meteen, ik kan alles. Noël! Ja, nu heeft hij de smaak te pakken, hoor. Hey, maar deze baan is echt zo goed nu. Deze nieuwe baan is echt goed. Wow! Die toeter! Superman! Oh, je nieuwe hoodie, bro! Ja, maar die kan ik wassen! Oh, mijn god! Die toeter! Oh, ik doe het op mijn knieën! Ja, ik ga laat je handjes zien! Maar de eerste vlog wel mooi, toch? Oké, sowieso de vlogs kijken vandaag. De eerste twee waren echt tof. Oh. Oh, dat wordt blauw. Gaat hij goed verder? Ja, dat is de toeter met de knieën. Yo, en deze elektrische fiets is echt sick. Die is echt heel erg sick. Ik ben niet van. Het is handig helemaal zo. Wow, ja, maar jij ging echt hoog, hè? Je ging echt ver. Ja, ik denk dat deze net zo hoog was toen ik viel. Ja, denk het ook denk wel. Niet? Ja. Denk het wel, hoor. Ik denk dat ik nog een keer moet. Ja, dat zei ik ook. Je moet afsluiten met een goede sprong. Doet hij het nog? Nee. Het is wel grappig dat als je blijkbaar echt een harde val maakt, dan gaat hij toetrappen. Ja. Het is een mooi systeem. Van... Kijk uit! Maar... Hij gaat vol op de bek! Dan ga je weer naar de kant. Weet je wat ik zo mooi vind? Is dat als jij een sprong maakt, dan schrik jij gewoon van jezelf. En je zegt, wow! Hij zit zo in de lucht. Dit is een ander niveau, want ik ben in één keer hoog. En ik kijk op jullie uit. Jullie zijn net poppetjes voor mij. Oh, dat is zo grappig, hè? Het is niet goed. Hij is kapot. Nee, papa. Ja, dat deed jij.
Het ligt niet aan de batterij, die is 36. Lag aan de... Wow. Dus het doet er het wel. Heel gek. Heel gek, ja, vind je? Ja, maar het lijkt alsof hij het nog gewoon doet, want het schermpje en alles doet het ook gewoon. Ik heb eerlijk gezegd niet het gevoel dat je iets hebt gesloopt. Nee, want je valt wel zacht hier. Het is niet zo dat je op asfalt valt of zo. Oh, dit heeft mijn dag weer gemaakt hoor. Echt serieus. Dit heeft echt mijn dag gemaakt. Het ziet er ook gewoon heel uit. Ja. Ik denk ook dat hij nog wat doet, maar hij moest gewoon heel voorbij komen. Ja, hij was ook even geschrokken. Hij bijkomen. Ja. Als jij weer helemaal bijgekomen bent, dan gaat hij ook weer. Het is ook een soort teamsport, hè? Ja. Ik bike, hij bike, wij samen biken. Hij geeft nu een error aan. Oké. Okay. Krijg je een error? Ja, error, dat is stap 1. Misschien moeten we hem heel even aan de oplader doen of zo. Even een beetje stroom geven. 36. Ja, maar die eigenaar zei wel dat als hij onder de 50 komt... Hey. Hey, wat gebeurt hier? Nou, ik dacht zo meteen een sprongetje in mijn mond. Hey, kijk, ik heb wel echt hard getoeterd. Vleeswond gewoon. Ja, het is gewoon hard toeteren. Ja. Het wordt wel echt blauw. Ja. Dat is echt een, eigenlijk is dit gewoon door zo'n harde impact komt er een wondje. Oh ja, ik voel het. Eén keer hoor. Enzo zegt gewoon, laat mij zitten. Hè, oh ja. Dus hier? Ja, die voel je. Ik doe wel. Bij de squat, zitten. Ja. Ja, dacht ik al. Het wordt niet squatten vandaag. Nee, doe hem morgen, ja. Uitstel. Ja. Zat hij eerst... Noël, dat wordt betalen, jongen. Word jij aan elkaar? Weet je nog? Is het lekker? Niet dat dingetje erom, dat je mond zit, ja. Ja, dat houdt het bij elkaar, toch? Nee, joh. Oké, let's go, zegt hij. Nou, hij doet het weer. Oh, fijn. Probeer maar. Jee. Hé, het is gevaarlijk ding. Die ging gewoon omhoog. Oh, dat is zo pijn. Moesten ze niet allebei apart? Als ik nu vol gas hou en nu gaat hij in één keer, hè? Dan, Laat me nog eens kijken onder het zadel. Ja, laat me nog eens kijken om je poepen. Oh, ja, oh, deze is het. Kijk, de stoppen. De stoppen zijn gesproken. De stoppen zijn geslagen. Kijk daar. Oh, die moet er ook. Ja, zet hem maar om. Ja, hebben, ja. Nu doet hij het. Let op. Let's go. Ja. Oh, hij gaat wel geen eens meer aan. Ja. Oh, hij gaat niet aan. Nee, hij stopt dus al wel aan. Hey, maar we hebben deze nog geen eens die dagen. We kunnen wel even Ali bellen. Ja, die ene was al kapot. Die andere is nu ook kapot. Ali. Ja, gaat wel weer aan. Misschien moeten we hier, kom maar, ik weet het al. Ja? Ik ga rennen. Oké, jij gaat zitten, ik duw, ja. Je moet gewoon even bij het begin van het begin beginnen. Oh. Oh ja. Misschien moeten we ook weer even terug naar barista, dat we gewoon helemaal vanaf het begin beginnen. Zo, die zit wel goed vast. Ik denk dat het daar dus is mis. Ja, dat denk ik. Een beetje zand tussen nog wel. Oh. Ik kreeg geen schok. Nee, maar zag je dat? Nee. Hij gaf een schok. Het stinkt ook hier. Ja, het stinkt wel, echt serieus. Sorry. Ik heb geen scheet gelaten. Jawel, welke het ook. En zo? Nee. Nee. Gaan we even bellen, ja? Ja, ik denk dat het beste. Het begint ook harder te regenen, dus ik denk sowieso dat de show over is. Is het dood of zo? Ja, ik ruik ook iets vies van. Ja, of dat ding is van de binnenkant aan het fikken, hè? Die accu, dat kan ook. Het lijkt me iets doods. Sorry, ik ben een vuilniswagen van gebruiken. Oh, vuilniswagen. Oh ja, je hoort het, ja. Ja, dat is die vuilniswagen. Hoi, joh. Oké, dit was wel echt super lachen, dames en heren. Maar het is wel einde oefening. Eén fiets, die heeft sowieso een nieuw tandwiel nodig. En die andere fiets moeten we even Ali voor laten komen. Want Angelo, van wie de Bike Center Holland is, die is op vakantie. En Ali, die konden we contacten, mocht er iets zijn. Of mochten we vallen en er iets kapot gaan, zoals nu. En dat kan je ook verwachten natuurlijk. Ik bedoel, we zitten gek te doen met die fiets in de tuin. Dus je gaat een keer vallen, er gaat een keer iets kapot. Maar dat is het risico wat je neemt. Dus Ali die komt denk ik binnenkort even langs. En dan kan hij allebei de bikes weer eventjes repareren. Zodat we weer verder kunnen stunten. En we gaan de volgende keer ook, als het niet regent, gaan we weer verder met de baan. Dus mochten jullie nog leuke ideeën hebben voor de achtertuin, voor de baan. Of gewoon voor iets anders in de tuin, laat het weten in de reacties. Ik ben heel erg benieuwd wat jullie gaan neerzetten. Wees origineel, bedenk iets leuks. We kunnen altijd misschien ook nog iets na de schans zetten. Dat we er overheen kunnen springen of zo. Of misschien dat we ooit een keer een houten schans moeten maken of zo. Zodat gewoon dat we een houten schans op die zandbeeld leggen, zodat het gewoon beter blijft liggen. Ik weet het niet. Of misschien kijkt er wel iemand die schansen bouwt. Ik heb geen idee. We zien het wel. Maar dit was het in ieder geval voor vandaag. Het was wel echt geniaal. Het was echt hartstikke leuk. Stef, Rutger, thanks voor het komen. Sowieso thanks voor die rups dump ding.
Stef, sorry dat je nat werd vandaag. Maakt niet uit, het kan gebeuren. Dat is niet jouw fout, hè. Was nu wel eens fout. Pak ik nog, zeker. Kom wel goed. Oké, dan gaan we er vandoor met de nieuwe Rappi. We staan een beetje in de file. En als ik dit zo zie buiten met die regen, dan ben ik wel heel erg benieuwd wat het allemaal gaat doen met crossbaan in mijn achtertuin. Ik denk dat dat juist wel voordelig is. We hebben sowieso allebei eventjes lekker een douche genomen. Of nee, ik heb even een douche genomen. Een voetenbad genomen. Je hebt een voetenbadje genomen. Ja, je gaat helemaal eronder zitten van dat zand. Alles dat stuift ook zo omhoog. Dus ik heb even... In je neus ook heel erg. Ja, zeker. En ook mijn oren hoor. Want ik heb wat staafjes gebruikt in mijn oren. En dat is echt niet normaal. Het is wel helemaal zwart ook gewoon. Dus alles stuift gewoon omhoog. Dus even lekker opgefrist. Nu nog even in de file. Nog 12 minuutjes rijden. Ik heb namelijk voor het eerst sinds echt hele lange tijd een nieuwe microfoon besteld. En ik kreeg vandaag een mailtje. Was vroeg vanochtend. Hij wordt bezorgd tussen 10 uur 's ochtends en 5 uur 's middags. Holy shit, dat is echt wel heel breed. En net op het moment dat wij aan het crossen waren bij de nieuwe woning, werd hij natuurlijk bezorgd. Dus nu heb ik hem pas morgen in huis. Dus dat wordt nou even een dagje wachten. Maar wat ik nu ga ophalen is een statief. Een nieuw statief. Die heb ik even besteld. En die gaan we even ophalen. Maar ja, staan we even in de file. Maar ik heb altijd het idee dat als het mooi weer is, het is gewoon droog, dan is het gewoon te doen. Zodra het gaat regenen, gaat iedereen zoveel rustiger rijden, waardoor je veel sneller file krijgt. Dat idee heb ik altijd een beetje. Ik vind het gevaarlijk. Ja, meteen van spannend. Waar komt de rem? Regen, Oké, in één keer is het zonnetje weer gaan schijnen. Helemaal prima. Maar ik heb hier een statief opgehaald. En die schijnt wel echt even wat chiller te zijn dan het statief die ik nu heb. En ik heb meteen maar eventjes, want ik liep er tegenaan. En toen dacht ik, ja, misschien is dat wel een goeie. Ik heb eventjes panzerglas op mijn nieuwe telefoon gezet. Dat panzerglas gaat ervoor zorgen dat als ik hem laat vallen, dat het niet in één keer kapot gaat. Dus dat is wel chill voor de nieuwe telefoon. Natuurlijk ook meteen nieuwe knolpauw popsocket erop. Helemaal perfect zo. Heb je het? Ze waren die vergeten op het aanrecht. Oh, hij lag gewoon nog op het aanrecht. Ze zijn gewoon vergeten in een zakje te doen. Dit is voor het eerst sinds echt jarenlang dat ik weer een keer zijn kip haal bij de KFC. En dan meteen vergeten ze zo'n heel bakje met kip mee te geven. Dan zit hier met... Maar dat is echt naar. Als je zeg maar een bestelling plaatst... Oh, er zitten maar 3 in. Nee. Ik wou net zeggen, je hoort er 4 in te zitten. We houden allebei niet van scherpe, hete kip. Dus dit zijn chicken tenders of zo. Dat is dan nog wel nice met een beetje barbecue saus. Maar dat is echt naar hoor. Dan kom je thuis en dan mis je zo'n bakje. Oh, dan denk je echt van, oh my god. Wel fuck. Wel lekker. Wat ook echt heel veel trek. Oké, dan gaan we nu rechtstreeks van de KFC naar de fysio. Waarom klinkt dat zo raar? Omdat de fysio iets met gezondheid is en dit is niet gezond. Ik denk dat het is, ja. Oh, maar ik hou van jullie, jongens. Noël saves jullie daar wel. Ja, man. Is lekker, bro. Ja, man. Ja? Met een kipje? Ja, zo'n kipje is wel lekker, hoor. Oh. Hey, ik hou van jullie, man. Nou, we gaan tunneltje in. Lekker, hè? Wat rij jij verschrikkelijk vandaag. Dus kipje op. Oh, nou, nog een stukje, hè? Noem maar in een smikkelmondje. We willen de kijkers nog even zien. Appen. Lekker. Hey, smakelijk. Maar ik denk serieus dat we hier onderdoor moeten. Hey. Zijn ze aan het sporten, man? Echt? Is dit voor massages? Massages? Oh, is massages. Hey, joh, ken je van die filmpjes of niet? Ja. Of ben jij dat niet? Ja, dat weet ik. Ja, daar heb ik veel aan gehad. Dankjewel, man. Top. Ik ben echt is dit voor massages? Ja, moeten we hier naar binnen, toch? Ja. Mogen we hier naar binnen? Ja, joh. Ja, super. Oké, okay. Nice. Ja, ik wist niet waar de ingang was, maar die is aan de zijkant, toch? Ja. Hey, dit is leuk, man. Nee, bro, ik moet naar de fysio. Dat doen we later wel. Oh jee. Is het hier? Het is hier helemaal niet, jongen. Oké. Okay. Super, meneer. Dankjewel. Zo. Wat kan ik voor u doen, meneer? Ja, ik heb last van... Van de shoulder? Van de lies. Van je lies, ja. Meniscus. Zet dit gaan liggen. Ja, zet maar zitten liggen. Even kijken. De lies. Heb je de benen open, hoor. Kijk hem liggen dan. We hebben z'n tweeën hier zijn in de kamer. Nee, waar voelt u het meer? Hier, voetje. Ja. Ja, een beetje. Ja, wat dieper. We gaan echt naar de serieuze afspraak. Kom, we waren al te laat, hè? Oh, en doen ons na. Hey! Hey! Oh.
Hey. Noël wilde dit doen, maar toen zei ik nee, we hebben geen tijd, we moeten naar de fysio. Ja. Maar het is niet op het randje, hè? Oké, we gaan meteen even laten zien hoe dit werkt. Je moet, je moet één keer omhoog en dan pas. Maar mag je één keer corrigeren en daarna mag je staan. Dat hoeft niet hoor, maar hij mag dus ook gewoon in één keer. Oh ja, kijk. Oh, hoppa. Dat is wel lullig hoor. Ja, dat is wel lullig. Ja, dat is eigenlijk heel gelet. Dus naar een vriend. Oh, mooi. Oh, ja. Het is wel moeilijk om het aan te richten. Ja? Ik vind dat wel moeilijk. Normaal. Ja, die is netje. Kijk, dat is dan een puntje. Ja, sprintje. Let's go. Spelen? Eerste punt. Jij mag beginnen. There we go. Kom maar. Nice hoor. Ja. Oké, okay, die hebben we niet gezien. Ja. Nou, goed zo. Ah, oh, heel erg. Dat is echt moeilijk hoor, dit. Toch maar even zin om te gaan liggen. Oh, 2-0, ja. Ik speel dit best wel vaak. Ik zeg gewoon, het is de eerste keer. Wauw. Oh. Wow. Meteen weer iets afgescheurd. Ja. Ja, ga maar weer liggen. Okay, nee, doe jij. Ja, misschien moeten wij tegen elkaar. Ja, goed. Hoe is het? Goed, voor jou? Ja, goed. Ja? Ja, oh, je moet slaan. Ja, dat is wel lastig. Nee. Oké, we spelen tot de 11. Jeetje. Dat is zo gepiekt, dit was wel een punt, zeg maar. Maar je moet wel een klein straf. Oké, leg het even uit, Ja, je ziet wel hoe het werkt, het is heel simpel. Die vries, die doet... Broek uit. 7 burpees. 7 burpees, oké. Nee, opdrukken. Okay. 5 keer opdrukken. Ja. 5 keer opdrukken. Je traint 5 keer in de week. Ja, ik heb gisteren al gesport, joh. 5 burpees. Oké, okay. Is te makkelijk. 5, dat is al goed, hè? 5 burpees. Oké, Mario mag beginnen. Oké. Okay. Daar gaan we. 0-0. Nu eentje. Meteen nog. 1-0. Lekker, ja, lekker. Nu is tijd service. Moet je er achteraan om te komen. Zeg jij jouw fout, totdat je een fout maakt door mij de score. Dat is een fout, dus op de randje, dat mag. 2-2. Met links? Oh, dat is 2 keer netje. Dat mag ook niet. Dus dat is 2-2. 2 keer netje? Ja, dat is 2. Dat is lekker, dat is wel goed. Oh, jeetje. Dat is heel flauw, 4-2. Oh jongens. Ai, jammer. Ja, foutje. Het staat best wel moeilijk. Ah. Ja, kun je op zich? Kun je zien dat hij eigenlijk kan die als die bal daar is, gewoon maar in richting op. Hè? Ja, dat dus dan is... moet je eigenlijk al een klein beetje anticiperen en een beetje terug gaan lopen. 6-2. Kijk, dat is een goede oké. Dat is goed. Ja, lekker. Lekker 6. Lekker 6. Ai. 7-3. Met 4-7. Snel, hè? Zo. Nee, nee, nee. Wat? Masseren! Let's go. Lekker. Lekker. 5-7. Oh, wow. Dat is next level. Ja, lekker meisje. 8-5. 9-5. Het wordt spannend. 6-9. Lekker hoor. 10-6 voor jou. Matchpoint. Nee, 17. Die telt wel. Ja, dat is op de service. Ai! 5 burpees voor jou. Met een zonne. Met een zonne opdrukken. Ja, gewoon volledig, gewoon borst op de grond plat. Ik doe dat. Maar je bent net gewandeld. Ja, dat is juist goed. Nee, kijk dan, soepeltjes. Hoppa. 3. Ik vind het snel. 4. En de laatste. Yes, en betaald. Netjes. Nice. Goed hoor, schatje. Nou, we moeten er even oefenen, maar het is wel een leuk spelletje. Spikeball heet het. Ja, dat moeten we eigenlijk ook hebben in de tuin. Dat is wel leuk. Ik wat kan voor je doen? Eerst. Maar ik heb niet per se heel veel last van, een beetje. Niet zo erg als eerst. Okay. Het is al heel erg verholpen. Goed zo. En ik kan echt wel zware kilo's en goed bewegen en mijn ding doen. Maar het is nu een beetje teruggekomen. Maar niet heel heftig. Maar ik denk omdat ik een heel erg ontsteking had in mijn nek. Een hele grote steenbuis. Die is nu weg gelukkig. Oh, yeah. Maar die is weggehaald. Ja. En dus nu kan ik wat
meer flexibel bewegen. Ja? Dus nu komt er wat meer flexibiliteit. Maar daarvoor heb ik echt gewoon 4-5 dagen best wel met een stijve nek gelopen. Okay. Dus, fijn dat het beter gaat in ieder geval. Ja, dat wel. Dan laten we de boel even langs lopen. Ik had die stretches heb ik er ook weer in gezet voor je. Okay. Ook wel goed om weer even een klein beetje op te pakken af. Ja, die heb ik in Italië wel een paar keer gedaan. Goed zo. Als je ze maar in ieder geval een beetje in je systeem hebt zitten, dat af en toe altijd wat stijf is. Of wat we de vorige keer ook zeiden, als je lange dagen hebt, dat je eventjes wat doorheen kan bewegen, zeg maar. Dat zou goed zijn. Ja, misschien moet Noël binnenkort ook een keertje naar je toe. Want wat is er gebeurd bij jou, Noël? Laat zien je been. Ja, niet normaal. Niet normaal. Het is een bult geworden, hè? Ja, gewoon een ei. Kijk dan. What the fuck, hè? Moet je kijken. Ja, dat is wel een fikse bloedinstorting, hè? Ja. Wat heb je erop gekregen dan? Nee. Ik ga eens even kijken hoe ze dat doen. Kan ik dit ook bij Enzo doen? Zou je dat willen? Ja, lekker knuffelen bij Enzo. Diep in. En uit. Diep in. En uit. Is het beter geworden? Ja, het is gewoon smittig, best wel rustig. Ja, hè? Ja. Ik hoop dat te veel spanning. Dat is fijn. Ik was heel veel op je buik liggen, Sjoel. Dat is goed. Ook als je hier. Ik zou even op mijn buik gaan liggen. Op mijn buik gaan liggen. Hij is er zo heen, hè? Ik niet van je verwachten en zo. Oh, je hebt zo'n gat. Ja, er zit alleen een stang in. Het is wel erg dat je eigen... Gast. Verrek. Ik wou net zeggen, doe nou wel. Ja, mag roepen. Heb je daar last van? Nee, het doet echt minder pijn dan eerst. Moet die wel een beetje. Die wel, hè? Ja. Oeh, deze helemaal. Nu wordt het weer minder. Nu wordt het minder. Dus dat zit hier, van te houden. Ja. Gaan we die even prikken. Maar eerst was het echt dit hele stuk, hè? Dat ja. Je bijna vanaf je nek tot aan het midden van je borst. Zo erg is het al verbeterd, mensen. Dus dat is echt nice. Maar dat kwam door die steenpuis of het was gewoon... Oh, sorry. Nee, dat kwam... Ja, ik blijf liggen. Ik heb niks te doen, hè? Ik heb gewoon... Weet je dit maar een keer? Ik heb niet gewonnen met Spijt. Ja, gewoon een keer echt trainen. Voorslaan en snatches. Met je deadlift. Ik hoorde dat je maximale deadlift 60 kilo is. Ik deadlift nooit. Nee, dat is nog slechter zelfs. Ik heb niks gezegd hoor. Hoe durf je nou te zeggen dat je traint? Kom maar. Moet je pinnen dus geven? Hè? Kan ik. Dan ga ik hier niet doen op. Pim is mijn maatje. Is dat een pinnetje? Is een nat. Oei ja. Gaat een wereld gewoon. Ja, ik heb hem nooit gezien. Kijk, ik denk dat hij erin. Oei joh. Dan gaan we zo 3 centimetertjes naar binnen. Hoe voelt het die? Kijk. Dan gaat de meter weer aan. Als die steekt en zo moet je het zeggen. Oh ja, nu. Oké. Wat gebeurt er dan? Dan krijg je een ontspanning van de spierknoopjes. Van de spieren die dicht bij steekt die? Ja. Die dicht bij de werfklom liggen. Die zorgen voor zeurende pijn, bewegingsbeperking. En die hinderen hem gewoon. Oh. Dus naast het losmaken van de werfklom, moeten we daaromheen ook aan de slag. Kijk, krijg je er gelijk warm van. Lekker voelen. Ja. Ja. Hij is heel warm. Ik voel me al een zak zo. Heel die voel ik. Komt er nog eentje, ja? Dan gaan we nog even naar de andere kant. Ketsel! Ik hoor ook weer hetzelfde geluid. Zit hij straks heel hard. Hoeveel had je de vorige keer? 80, 85? Ja. Ja, dat vind je mooi. Verdomme, wat pijn, man. Oh, dat is echt top dat ik mag filmen. Oh, ik voel het ook stijf nu. Heeft dat kontje omhoog? Kan je nog hebben? Ja. Ja, hij zegt ja. Jij zegt vandaag echt, wow. Relax, relax. Je zit nu op spanning. Wil jij het een keer doen? Ja. Ja? Nee! Au, dat is niet altijd. Nee, ik denk niet van. Nee, en zo. Hij hoort Noël en gelijk doet het extra pijn. Ja. Echt hoor. Iemand komt hier straks bij mij en dan zeg je ja. Echt hoor. Wat een zin. Bijna klaar, nog 2 plekjes. Niet toch? Nee, ik ben al bezig. Kaffee hoor. Meteen ook, het is nu al meer pijn. Ja, zo. Ja, doe maar. Zo? Ja. Nog een beetje dieper? Ja, doe maar. Klein stukje. Ja? Goed zo. Ik hoor geen A. Zo is het goed. Ja? Die is dus goed. Oh. Oh, nee. Oh. Komt de laatste en zo. Hoor je dat nummer? Ja. Oh, ga ik goed op. Als je gewoon normaal blijft ademen, dan doet het echt... Ah joh, maar de volgende keer was dit. Er is weer een camera bij en... Shit, nee.
aan de ene kant staat. Oh, de prikt! Nog steeds? Ready, sir? Ja? Yes. Ah, voelt niks. Hij stond toch zo aan. Ik zweet wel hoor, kijk hier. Oefening. Even van je rechterzijkant. Kijk, ik zweet weg toch hoor. Ik vind dat heel spannend. Het is wel bijna dezelfde plek als waar je bij mij net ook gedaan hebt. Ja, precies hetzelfde, ja. Maar dat is wat ik zei, dat is bij jou, dat is wel die positie waar je zeg maar de meeste bolling van je rug hebt. Waar je als je een beetje gaat hangen of achter de computer zit, ja, of wat dan ook, waar je hoofd dan aan gaat hangen. Dat is zo'n soort van knikpunt. Ja. Ze zeggen ook wel eens dat je wordt besmet met wie je omgaat, hè? Ja. Maar ik denk ook wel dat je dat van. Ik denk dat Maai een paar maandjes naar huis. Ze vertelde me net dat ze dat helemaal niet erg vonden. Tricep. Oké. Okay. Oeh, what the f. Diep in? Nee. Oh, of heb je al mijn zijden liggen? Oei, joh. Zij zitten met z'n tweeën. Ja, gezellig hoor. Onze been strekken? Ja, sorry hoor, Raymond. Maakt niet uit. Onze been strekken. Dat je dit moet meemaken. Nou, dat vind ik ook wel een keer leuk. Ik kom maar één keer hoor. Filmen. Oh, nu al. Diep in. Oeh, nog een keer. En uit. Zo mooi, zo ziek. Hoe kun jij voor je om? Klaar. Nee, ja? Je vindt de kijker stop. Even omhoog komen. Nee, wij zijn echt in een veel te stomme bui. Je hebt te lang in de auto gezeten. Ja, dat denk ik. Je hebt te lang met Noël geweest. Ik moet weer naar huis. Maar wat ben jij dan? Vriend van Enzo? Nee, ik ben vriend. Ik kom niet zo heel cameraman vaak. Cameraman in ieder geval. Nee, geen cameraman. Nee, geen cameraman. Nee. Hoezo? Nee, maar je doet wel je best. Ja, dat is ook belangrijk. Ja. Hey, Enzo, hou ik contact? Ja, super. Dank je. Mocht het nodig zijn, laat even weten. Ik weet niet of je binnen 2 dagen terecht kan dan. Oké. Ja, is goed. Laten we even contact hebben. Yes? Ja, dankjewel. Jongens, rustig aan. Nee, wel een hand, ja? Ja, thanks. Mag je weer? Dankjewel. Ik zie jou volgende week, ja? Ja, top. Ik heb zweethanden. Hand. Volgende keer is weer even... Hij is breed, hè? Dat zijn echt jongens, hè? Oké, is goed. Raymond, dankjewel. Jojo. Hij sloeg op mijn rug net. Een paar naalden zitten nog vast. Goed, hè? Ciao, Raymond. Ciao. Wordt leuk, hoor. Ja. Wordt leuk, hoor. Hey. Zal ik even gaan lukken? Oh, mijn rug, hoor. Heel veel gekraak weer, hè? Damn. Hoe voel jij je, schat? Top. Ja? Ja, zeker. Echt fijn. Even. Wat is er met jullie allemaal? Jullie zijn zo melig. Maar het ruikt alles zo lekker. Lekker ding van me. Kom eens hier. We zitten een goed makertje voordat jullie zo laat waren. Nou wel. Echt jongen. Maar normaal missen kijkers dat allemaal. Door jouw casino's een keer. Ja, eigenlijk moet ik gewoon een documentaire beginnen. Nee, maar wel even serieus shout-out naar Raymond de Visio, want hij... Haalde je het? Ja, ook nog mooi terug. Oh, wel joh. Maar serieus, de Visio is echt super aardig. En wij waren een beetje vervelend zo net. Sorry daarvoor. Dankjewel Raymond. Je voelt je echt beter, hè? Ja, nou, hij heeft bij mij ook echt flink lopen prikken. Dus met die ook die naaltjes? Ja, dus het is nu al een beetje beurs. Draai-niedeling, hè, heet dat? Ja, ik had dat nog nooit gezien. Nee? Vond je het leuk? Ja, daarom stelde ik ook wat vraagjes, hè? Ja, hij was echt aan het lachen, joh. Ja. Ja, hij heeft wel heel even gedaan bij jou, hè? Had je dat wel zo? Ja. Nee, ja, het was even... Ja. Maar ik deed helemaal niet zo diep. Oh, het doet wel nu even pijn. Maar... Ik stond onder de douche, hè, toen jij wegging, toch? Mm-hmm. Ik heb niet gezien wat voor schoenen je aandeed, toch? Nee. Oh, ja, we hebben zelfs schoenen aan. Dat is wel bijzonder. Ik zag jou net aankomen lopen, dacht ik, hé, ik heb het ook gewoon aangedaan. Ik ben echt benieuwd wat mensen veel camerawerk vinden. Vorige keer vonden mensen het echt leuk. Ja, man. Wat de heck? Huh? Huh? Waar herken ik hem van? Dat is Henk. Ja, dat is Henk. Dat is Henk. Motocrosser. Hoi, ja. Joh, Henk, wat doe jij hier? Hij is gevallen vandaag, keihard. Ja, bro, ja, met de motocrosser. Oh, wat doe jij hier? Kijk. Hij sport hier altijd. Echt? Ja. Maar Henk, kijk. Oké, blijf Henk filmen, dan gaan we laten zien wat er is gebeurd. Het deed zoveel pijn, Henk. Echt niet normaal. Ik wist ook niet dat jij hier in de buurt woonde. Ik dacht dat je ook uit het noorden kwam. Lunteren. Ah, oh leuk. Sport je altijd? Ja, altijd, elke maandag. Echt? Ja. Oh, bij Raymond. Oh, hij heeft ons net behandeld. Oh, ja. Nou, dat is grappig. Oh, dat is echt leuk. Nou, ja, succes met sporten. Ja. Vette wagen ook, man. Ja. Ja. Ja, echt sick. Echt nice. Jullie wel schrik van de zuurrond? Van de? Van de zuurrond. Ja, dat is echt ja. Oh, de zuurrond zei ik. Was even vergeten wat was. Ik dacht, wil je zo'n elektrische bal. Ik dacht, heb je erbij, ja?
Hij is toch zo leuk. Wij zijn veel te melige bui, man. Maar shit. Ja. Nee, maar super leuk. Echt binnenkort even weer met Brian en Jesper. Ja, echt vette auto, man. Een dikke spoiler ook. Ja, toch? Ja. Ik heb het idee dat ik de hele tijd de camera moet dodgen gewoon. Hoezo? Ja, het is wel echt een vette wagen. Huh? Kijk dan. Ik dacht dat hij van Henk was. Maar hij is van Roy. Is die auto niet van jou? Huh? Dat staat achterop dat hij van Roy is. Ja, van Roy kan. Ja. Wie is Roy dan? Hij lag mijn pijn. Hebben die ooit eerder gehoord? Ja. Oh, ah, shit. Nou, is goed. Ja, sports, man. Komt goed, joh. Maar kom binnenkort... Laat maar weten als het weer is. Ja, als je... Ja, elke maandag gaan wij. Nee, laat maar weten. Als je... Wij laten jou weten, ja. Je hebt nu ook kenteken erop, toch? Ja, zeker. En de schans is nu ook hoger. Ja? Ja. Dus het wordt wel dik. Ja, dat is wel wat leuk. Nou, is goed. Sports, man. Is goed. Rest gaan. Ciao. Ciao. Oké, wij gaan even vandoor. Rij jij naar Oud van der Wal, ja, schatje? Ja, hoor. Dat zou niet jullie kunnen lekker melig blijven dan met z'n tweeën. Okay. Gaan jullie langs Oesterberg, want zalen die is Suron zalen zo op. Hey! Oh ja, is goed. Ja, dan gaan wij daar nu wel heen. Ja, is goed. Oh, zo van een half uur is perfect. Is precies een half uur rijden. Denk je? Ja. Maar dat is wel nice, want dan worden die elektrische bikes meteen opgehaald. Ja, en dan ga ik wel eten halen. Ja, is goeie. Oké, tot zo, schatje. Dankjewel. Love you. Zeg het terug. Ik zeg toe. Ah. Lekker ballen. Is niet goed. Oh! Hij maakt een piepgeluid. Zo, dit was echt... Ik voel het echt aan mijn rug, hoor. Ja, snap ik. Ik kreeg gewoon een naald in, hè? Ja. Normaal is het gewoon vaccinatie. Is het gewoon heftig. Ja, en nu gewoon dit. Oh, Henk! Hey, Roy! Yo, Roy! Daar heb jij een dikke auto, hè? Ja, dankjewel, man. Ja, nieuwe kleur. Wat vind je ervan? Je moet zeggen dat hij mooi is, natuurlijk. Ja, is wel echt gaaf. Ik vind dat mooi, de overloop zo. Ja, dat hij wat donkerder wordt en dan... Ja, het is wel classy, dat wel. Nice. Hey, sports, succes. Ciao. Jij bent wel heel confronterend met die camera. Want als iemand hier staat, dan hang je helemaal zo uit het raam. Ja, maar dat is fijn. Kijk, ik heb het gevoel dat ik ook mensen een ander beeld heb gegeven. Ja, dat weet ik wel zeker, ja. Ik denk dat ze nog nooit zoveel shots van mij dichtbij... Ja, gewoon informatie. En bijvoorbeeld, normaal moet je allemaal switchen tussen... dan naar die persoon die zit te praten en dan weer die. En ik doe gewoon, hè? De shoulder shot. Dat je alle twee de personages in beeld hebt. Oh ja, precies. Personage, alsof een game is. Ja, dus dat. Ik word nu weer gebeld door Marlon. Let op, hè. Ja, ik mis jou ook als schatje. Gast. Ik sta aan het einde van de straat. Jullie hebben de sleutels niet. Ik heb die. Oh ja, de sleutels ook wel nodig. Dus als jullie hierheen komen, dan kan ik jullie nog even geven. Ja, mooi schouderschild. Ja, we komen eraan. Oké. Noël, ik ben wel aan het filmen, hoor. Tenminste, Noël. Ja. Oké. Dan zag ik het ook op. Kut, sorry. Arme Maiwet. Ik maak echt geen goede. Ja. Nou, hoe ga ik dat goed maken? Meer chips in de zak laten zitten. Het goede, hele goede. Oh, en zoekjes. Dankjewel. Doei. Doei. Moet ik jullie sleutels hebben, hè? Anders kom ik het huis niet in. Ja, op. Alsjeblieft, doei. Doeg. Doei, schatje. Doei. Waar is het telefoon? Die ligt achterin. Ja, dat denk ik wel. Ja, die is kwijt. Dit vinden ze fijn, die shoulder shots. Ja, dat is veel belevendiger. Wow. Deze banden, 23 inch velgen, banden zijn zo goed. Dat is niet normaal. Ja, eigenlijk. Tenminste, ik weet niet wat er goed kan zijn aan velgen, maar die banden. Ja, maar je merkt het wel echt, het verschil tussen 22 en 23 inch. Ja. Ja? Ja. Maar hoeveel groter is dat eigenlijk? 1 inch. Ik word nooit serieus genomen! Ik bedoel... Ja, is toch zo? Hoeveel centimeter? Ja, volgens mij is het van 1,5 of 1 of zo. Hoe kun je dat dan voelen? Nee, dat weet ik. Dat hebben ze verteld. Ja, maar hoe... Hoe kun je dat verschil voelen tussen die 1,5 centimeter grotere banden? Oh ja, gewoon door het rijden. Ja? Ja, want ik bedoel, ik rijd die auto nu 2 jaar op 22 inch. En nu voor de eerste 23 inch. Dan merk je gewoon dat die minder snel gaat glijden. Omdat die band is ietsjes breder. Uh-huh. Het is denk ik hetzelfde. Stel voor, jij vervangt bij een Formule 1 auto 1 onderdeeltje. Of die wordt anders gezet. Dan kan het misschien aan snelheid, misschien 2 km per uur verschillen. Maar toch kan je dan dat als rijder merken, denk ik. En
is geen Formule 1 auto. Maar heb je dan ook 24 inch? Nee, ja, ik heb ook 24 inch. Die zat op die, oh daar was je niet bij, die zat op die blauwe. Oh, en dat is nog beter? Of dat maakt eigenlijk meer? Die is niet per se beter. Ah, dat is gewoon wat je fijner vindt. Ja, het is maar net wat je, ja, nou fijn. Nee, dat was Merel. Nee, dat is Merel. Ik kom heel, ik... Merel. Ik moest even nadenken. Ga je die nog inhalen? Dat is wel mijn auto, hè? Nee, dat ga ik niet inhalen. Nee, het is niet per se beter. Het is gewoon groter. En het, ja, hij is iets breder, dus misschien heb je wat meer grip. Maar voor de rest... Wat doe jij allemaal? Ik kan wel scherp niet vinden, jongens. Je moet altijd aan de onderkant moet je altijd pakken hier zo. Aan de onderkant, jongens. Nou, dat. Doei! Waar is je uit, Bill? Doei! Tot zo, tot volgende stukje. Ali snapt ook niet. Nee. Ali, wat is er kapot? Oh, wow. Oh. Ali heeft een magische vinger. Oh, oh ja, ja. Ali magisch handje, magisch handje. Ali weet het wel, hoor. Oh, Ali, dit vind ik heel spannend. Dit is wel heel spannend, ja. Hoe doe je dit? Dit huis spookt gewoon. Kijk, nou, deze was dus iets met tandwiel. Dat hebben jullie gezien. Oh, dit is wel fijn dat licht. Ja, volgens mij hadden jullie gezien met de tandwiel dat hier iets mee was. Dus er komt een nieuwe tandwiel op, toch? Ja, er komt een nieuwe tandwiel op die we zelf ontworpen hebben. Die is van hard aluminium. Maar we gaan nu een stalen eronder zetten, want dat is blijkbaar toch weer beter dan aluminium, tandwiel. Oké, goeie. Dus dan leveren we deze even in. En dan ja, die gele ook, denk ik, even voor te checken. Ja, om even te checken wat er dan mee aan de hand is. En ja, dan heb je ze binnenkort weer klaar. Ik ga mijn best doen. Ik ga er vanavond zelfs een beetje mee aan de gang. En dan hoop ik wellicht morgen en anders overmorgen dat ze klaar zijn. Ja, super man. Ja, sowieso top dat je ze kan ophalen. Dat is echt nice. Hè? Huh? Dat is nu wel weer? Ja. Oké. Okay. Ik kijk er zo stil bij. Wat gebeurt hier? Ja, vaag. Ik zal deze in ieder geval even voor je meenemen. Ja. Deze is ook even van buiten rijden. Die doen we even in de bus. Ik volg Ali wel. Zo! Ja? Oh, bro. Film mij dan even. Dan ga ik nu weer... Wil je het echt doen? Ja? Bro, maak ik grapjes met jou altijd? Nee. De hele middag al. Ja, hij is hoger geworden, ja? Schat. Zullen wij als toeschouwers kijken? Ja. Oké, okay, let's go, Noël. Nou, ik ben benieuwd. De baan is wel wat beter geworden nu het heeft geregend. Ja, ja, hij is echt een stuk hoog geworden, dus dat is wel echt heel nice. Doe maar even een extra rondje. Ja, dit is... Wauw, smooth hoor. Smooth boy. Allemaal zand. Zand? Oké, doe maar. Oké, die gaat helemaal onder de modder zitten. Bike doet het weer. Even kijken. Oh. Lekker hoor, Noël. Oh. Wat doet hij? Wat doe je? Wat doe je? Ik wil janken. Ik wil janken, zegt hij. Wat heb je gedaan? Oh, ik vol met mijn... Met wat? Onder mijn ballen zo. Nee, het doet echt heel veel pijn. Ja? Ja. Oh, maat. Zitten ze er nog aan? Nee. Nee, maar wat is er nou aan de hand? Oh, wat is er aan de hand, maatje? Ik remde, ik ging veel zo. Ik heb weer een plek. Hij heeft weer een plek. Kijk erbij. Hier. Oh, oh, ik schaafde keihard met dit. Het is ook nul. Zo veel pijn. Moet ik even helpen? Zo, moet even luchten hoor. Nou, maar hij doet het in ieder geval weer. Tenminste, ik hoop dat hij het nu nog doet als hij daar zo ligt. Wil jij nog een stukje? Nee, ik kom net van de fysio. Oh, het is weer nog een... Ik heb echt last van mijn rug. Wat gebeurt er allemaal in deze vlog, jongen? Oh, Noël en ik zijn echt niet te houden vandaag. Hij doet het weer. Let's go. Hij doet het weer. Ga je nog een keer? Genade, die jongen. Oh. Hij is echt niet goed, hoor. Niet goed. Oh. En hebben we heel veel plezier van gehad? Ja, ja? Ja zeker. Oh. Wat een beleving. Wat een beleving. Hij gaat goed, hè? Dat ik mezelf eens een keer niet bij. Zo fijn. Nog een rondje, even luchten. Ja.
Oei, oei, oei. Hij is echt niet goed, hoor. Wow! Ik ga zo hard. Holy shit. Ik ga zo hard. Ali, rondje man. Ik wil me niet zelf... Die schoenen zijn nieuw, hè? Ja, maar ik heb ze vandaag binnengekregen. Ja. Oh, echt? Ja. Oh, nice, man. Doe op sokken. Ja, pas wel goed bij hoodie ook. Dankjewel, man. Ja, nee, dat moet hij niet doen. Kijk wat voor viesheid dit is. Doe je die man toch niet aan met zijn nieuwe schoenen? Nee, snap ik, sorry. Heb jij mijn schoenen weer aan? Ja. Zijn dezelfde schoenen als Ali, hè? Jij pakt het slimmer aan. Je doet die van mij gewoon aan. Ja, voor mij is hij al vies. Nou, nog één rondje dan. Om het af te winnen. Het ergste is dat het nog echt mijn schoenen zijn ook, hè. Helemaal zwart. Oh mijn god. Nou, daar gaat-ie. Hey, ken je eigen grenzen? Ja, nee, maar nee. Hij geeft niet meer vol kracht. Oh, dan is misschien de accu wat leeg. Ja. Hoeveel procent is die? 30. Oh ja, dan gaat hij minder. Op de 50, dan voel je wel dat hij de topsnelheid wat minder gaat. En als hij echt een beetje 20% is of 15, dan voel je het echt dat hij veel minder is. Ja, klaar. Ja. Okay. Ik denk dat het klaar is, Noël. Hij is zacht, hè? Zag je hoe... Harder. Nee, hij is nu bijna op de accu. Nee, maar we hebben die nieuwe accu net helemaal 100% opgeladen. Oh, kunnen die omwisselen? Zie ik. Die kunnen we omwisselen, inderdaad. Ja, dat gaat echt niet meer hard. Ja. Ga je zien? Ik heb echt geen genade. Oh, no, jongen. Hé, maar wel, wat wel een voordeel is, die horen mensen wel aankomen. Ja, dat is wel weer een voordeel. Alsjeblieft, man. Hey, dankjewel, man. Leg maar neer, ja. Dankjewel. Ja, die fietsen zijn echt heel vet. Ja. Ja, ze zijn echt heel vet. En ze kunnen echt wel een stootje hebben ook. Ja, dat hebben we wel gemerkt, ja. Want we zijn al meerdere keren gevallen, maar hij doet het echt nog goed. Ja, echt. Nice, man. Oké, okay, even accu vangen en dan, ja, dan hoeft deze dus niet meer mee. Nee, dan neem ik alleen die blauwe mee. Ja. Dan ga ik er vanavond mee aan de gang. Ja, super chill, man. Dat die ja, morgen en anders overmorgen klaar is. Ja, super fijn, dankjewel. Ja, top, hé. Goed. Dan ben ik wel blij. Dat is zo slecht acteren aan. Dat moet je nog horen. Marvin heeft vanavond weer wat lekkers gefixt. Namelijk, jij vindt het zelf niet het lekkerste, dat sowieso niet. Maar ik vind het wel echt super lekker. En het is niet zo moeilijk. Het zijn namelijk gewoon bakken lasagne in de oven met wat bladspinazie erbij. Super goede combinatie. Lekker, hè? Ja, maar ik vind het echt heel erg lekker. Zo, dames en heren. Ik ben nog even een avondje hier in de studio geweest. Wat dingetjes gefixt. En ik ga nu lekker slapen. Ik zie jullie heel graag morgen weer bij een gloednieuwe vlog om 4 uur. Vergeet dan niet even dat duimpje omhoog te doen. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal hier beneden. En dan zeg ik, zoals altijd, dikke, vette peace. Knol Power.